Goedemiddag allemaal. Hoe ontstaat de idee om dat soort webinar te organiseren? Ja, dat begon eigenlijk wegens onze praktijk. Hè? Dat we allebei maatschappelijk betrokken zijn. En bij onze praktijk komt het steeds naar voren dat er waren incidenten, er zijn mensen praten daarover, of we krijgen hier en daar berichten daarover, over de huiselijk geweld onder de Pakistanen. Maar daar was niet zoveel bekend, omdat de Pakistaanse gemeenschap is ook niet zoveel bekend. En dan dachten we, oké, we gaan daarvoor een programma organiseren. En dat zijn verschillende bronnen. Hè. We hebben ook een eigen onderzoek. Die heb ik verricht onder de Pakistanen. Daar komt ook dat fenomeen naar voren. En daarnaast hebben we ook wegens onze praktijk hier en daar verschillende berichten uit maatschappelijke organisaties, huisartsenpraktijk, scholen, rechtbanken en de politie en verschillende maatschappelijke organisaties als Veilig Thuis. En ook op ons eigen netwerk hebben we hier en daar de berichten over de huiselijk geweld. En het is zo dat de frequentie, als we de frequentie daarvan overgaan, dan zie ik dat elke maand we hebben 1 of 2 gevallen van huiselijk geweld die via deze bronnen, die verschillende bronnen, naar voren komen. En we dachten, oké, dat is best veel. De Pakistaanse gemeenschap in Nederland is ook niet zoveel, het is niet zo groot. Het is iets van rondom 25.000 mensen. En als 1 of 2 gevallen van huiselijk geweld in elke maand daar plaatsvinden, dat betekent, en dat zijn ook de incidenten die naar voren komen, of waarover wordt bericht. Dat betekent dat er zijn heel veel waarover geen informatie of geen bekendheid is. Dan als we hebben over huiselijk geweld, dan we moeten kijken wat eigenlijk huiselijk geweld is. Het is een brede definitie heeft. Huiselijk geweld die plaatsen binnen de huiselijke kring, onder andere het gezin of relaties of de familie. En die slachtoffer daarvan kunnen ook kinderen zijn, partner zijn. Oudermishandeling kan ook zijn, of huwelijksdwang kan ook daarbij een rol spelen. En ook fenomeen van achterlaten. Dat je niet meer willen weten wat jouw mensen binnen je familie gebeurt, met de kinderen wat gebeurt, gewoon achterlaten en daarvoor niks meer te maken hebben. En het kan verschillende vormen zijn. Het kan lichamelijk zijn, het kan geestelijk zijn, of seksueel geweld komt ook daarbij voor. Daarnaast ook verwaarlozing en misbruik via financiële middelen, dat ook is een deel daarvan. En het heeft ook kort- en langtermijn effecten. Op korte termijn zijn meer direct zichtbaar, maar langtermijn effecten, bijvoorbeeld als kinderen daarbij betrokken zijn, dan heb je meer langtermijn effect. Maar daarbij moeten we ook duidelijk zeggen dat het is niet iets specifiek van de Pakistaanse gemeenschap, of maakt niet uit van een andere specifieke gemeenschap. Het komt in alle gemeenschappen voor, maar omdat onze focus ligt op de Pakistanen, daarom hebben we ook over de Pakistaanse gemeenschap en hoe dat daarin zit. En voordat ik verder ga daarover, zal ik eerst kort over de geschiedenis van de Pakistanen in Nederland iets zeggen. Die Pakistaanse gemeenschap of Pakistanen hier in Nederland in een groot aantal begonnen eigenlijk in de jaren 70 hier naartoe te komen. Dat waren vooral mannen. En dan, dat heeft te maken met aan de ene kant bepaalde democratieproces in Pakistan, waardoor het krijgen van een paspoort was makkelijk gemaakt door de nieuwe regering van Bhutto. En daarnaast was ook bepaalde maatschappelijke en beleidsverandering in Nederland plaatsgevonden in begin of midden jaren 70, waardoor heel veel mensen waren gewoon, die illegaal waren, gewoon in legale circuit binnengenomen.
En daardoor waren heel veel Pakistanen van elders in Europa ook naar Nederland gekomen. En zo, als één keer je bent legaliseerd hier, dan ga je naar werk enzovoort. En dan haal je ook eigen kringen of eigen familie ook daarbij. En dan heb je, zeg maar, die migratie krijgt een soort vorm van een kettingmigratie. Dat je ook jouw familie of jouw neefjes of andere familie hun op een bepaalde manier uitnodigt om naar hier naartoe te komen. Maar over dat, en dan komen ook hun vrouwen ook bij, hè? De partners ook, komen ook land van herkomst ook hier. Maar als het over de huiselijk geweld gaat, kunnen we ook niet zoveel zeggen over dat generatie in de jaren 70 of begin jaren 80, wat de situatie toen was, omdat we hebben niet zoveel informatie daarover. Als we over huiselijk geweld spreken, dan spreken we over vooral de generatie de tweede generatie of de generatie die daarna is ontstaan. Onze focus blijft op de generatie die hier opgroeit. Hè? Of tenminste kinderen die hier zijn gekomen en dan zijn later zijn getrouwd. En dan spreken we over begin jaren 80, hè, toen de partners begonnen hier te komen en ook kinderen. Dan heb je de behoefte aan sociaal netwerk, hè, zodat je kan, als er een familie hier is, dan je hebt netwerk nodig, zodat je kan ook met andere mensen, andere Pakistanen gaat opzoeken en ook omgaan. En zo heb je ook verschillende sociale netwerken en religieuze organisaties van Pakistan zijn ontstaan. Als we naar die verschillende moskeeorganisaties en sociale organisaties kijken, die zijn allemaal begin jaren 80, midden jaren 80 zijn allemaal ontstaan. Als we hebben over geweld gerelateerd aan huwelijk, dan moeten we wel kijken ook naar wat soort huwelijkspatronen zijn ontstaan en welke huwelijksvormen zijn bestaan binnen de Pakistan. Zoals ik heb eerder genoemd, dat onze focus is vooral voor de tweede generatie en de generatie die daarnaast hier zijn actief bezig in dit maatschappij. En de vormen daarvan zijn verschillend. Hè? De huwelijksvormen zijn verschillend. Hè? Er zijn heel veel. In het begin jaren 80, of zeg maar de generatie die vanaf de jaren 80 is ontstaan, de eerste huwelijken vanaf de jaren 90 ongeveer, dat is vooral dat je wat we noemen als importhuwelijken. Dat je jouw kinderen huwt in het land van herkomst en de partner daar hier naartoe haalt. En in veel gevallen is ook dat die partner ook binnen de familie zijn van de kinderen. Hè? Of de neven, er zijn best veel neven-nichtenhuwelijk hier bijvoorbeeld. Maar ook daarbuiten ook. Dat binnen de familie, breder familie of buiten de familie. Maar vooral huwelijks was binnen de oude land van herkomst. En die partner die hier naartoe komen. Maar daarnaast zien we ook later, vanaf 2000 of zo, dat ook de huwelijks die binnen de Pakistaanse gemeenschap, wat ik noem de intragemeenschap huwelijks gaan, binnen de gemeenschap gaan huwelijk plaatsvinden. En minder uit het land van herkomst. En als je getrouwd bent, dan in allebei gevallen in het begin, is dat de partners gaan vooral bij de familie wonen. Dat die partners die uit het land van herkomst komen, die ook, vooral de vrouwen, die gaan binnen de familie wonen. En ook, wat noem je, de ingetrouwd zijn binnen de familie. En daarnaast is ook dat als jongeren bijvoorbeeld in een beetje zelfstandig is, financieel zelfstandig is, dan gaan ze ook een eigen huis ergens naartoe. Maar de begintrend was wel dat die als meisjes uit Pakistan komen, dan ze gaan binnen de familie, in de familie gaan wonen. Als het gaat om de jongens, de vrouwen, de meisjes die worden in Pakistan getrouwd, dan als de jongens hier naartoe komen, bij hen was wel een geval dat ze gaan, waarvan men verwacht dat ze gewoon
apart een eigen woning bijvoorbeeld zoeken of ze daar gaan wonen. Maar tendens, we zagen in het begin wel dat ze willen ook dat in de omgeving van de ouders van de meisje of jongen een huis zoeken of een woning vinden. Ja, nou kijk, dat is wat we, zeg maar, als ze getrouwd zijn, die tendens en zeg maar de vormen die hier ontstaan zijn, dat heeft ook bepaalde consequenties voor het gezin. Als je land van herkomst komt, maakt niet dat de jongen een meisje is, dan heb je verschillende verwachtingspatronen. Hè? Als bijvoorbeeld vrouw is, ze is getrouwd binnen de familie en ze gaat ook dat familie gaat wonen. Dan heeft ze in veel gevallen moeten zeggen dat ze minder bewegingsvrijheid heeft. Hè. In veel gevallen kunnen ze niet zoveel doen, niet zoveel dingen doen. We hebben ook voorbeelden waar ze mogen niet ook naar buiten gaan zonder de familietoestemming. En ook niet zo gauw werken. In eerste instantie krijgen ze ook zo gauw kinderen. En dat was sowieso een beetje moeilijk of lastig. Maar toch, als ze willen werken, dan was het niet zo gauw geaccepteerd. En straks, Shazia zal in haar casus bijvoorbeeld een voorbeeld geven van dat soort huwelijk, hoe moeilijk dat was voor een meisje die getrouwd is hier en blijft binnen het gezin. En hoe moeilijk is om bepaalde beweging ruimte te krijgen voor eigen dingen te doen, op een eigen manier leven te leiden. Daarnaast is ook zo dat is wat we in de recente tendensen zien, dat als een meisje uit het land van herkomst is, hier binnen de familie is getrouwd, of zeg maar als een jongen hier getrouwd is van Pakistaans afkomst, we zien dat de meisjes zijn ook nu meer in Pakistan meer onderwijs gehad en ze hebben ook meer een soort van die onderwijs en ze zijn buiten naar huis gegaan en daardoor ze hebben ook een soort van andere bewustzijn over hun posities. Ze willen ook, als ze hier zijn, ze willen ook gauw werken of hun zelfstandig levens willen opbouwen. En dat wordt moeilijk gemaakt door die soort van conservatieve tendensen die binnen de Pakistaanse gemeenschap zijn. Waardoor als meisje hier is, dat wordt niet zo gauw geaccepteerd dat ze ook snel gaat werken of apart gaat wonen. En wat we zien bij dat soort meisjes, dat ze zo gauw geïrriteerd raken met hun huwelijk of met hun partner. En ze zien dat de soort van beloftes die de familie heeft gedaan toen ze hun hier laten brengen, dat ze gaan werken of wat ze willen doen, wat ze willen. Maar ja, dat soort beloften worden niet voldaan. En daardoor die irritaties ontstaan die dan verder leiden naar bepaalde dwang en bepaalde geweld, wel even niet naar geweld. Zeg maar, dat is de situatie dat we hebben gezien binnen die meisjes die land van herkomst hier zijn getrouwd. Maakt niet uit of dat in de jaren 90 was of na 2000 die in de zeg maar de moderne, zeg maar de laatste paar jaren zijn. En dan is ook de situatie van de man ook. Hè? Dat de man die uit Pakistan is getrouwd met een meisje die hier is, zo'n familie hier heeft, en ze hebben een dochter in het land van herkomst met een man, en de man hebben ze hier gehaald. De man heeft, in het begin hebben ze ook moeilijk met taal en sociaal patronen. Hè? En van de meisje, die meisje is hier opgegroeid, onderwijs gehad in veel gevallen. En dat veroorzaakt ook irritaties. Want de man hij weet niet over hoe de sociale normen waarden hier zijn. In veel gevallen ze zijn nog niet zo gauw taal gaan leren, waardoor ze kunnen ook dingen begrijpen. En dan ze zien hoe een vrouw bijvoorbeeld naar werk gaan, naar buiten gaan. En dat maakt voor hun moeilijk. En als ze ook financieel op een bepaalde manier afhankelijk zijn van een vrouw en ze makkelijk niet kunnen hun weg vinden in de samenleving, dat veroorzaakt die spanning wordt groter.
En daardoor bepaalde mispercepties, misverstanden ontstaan met elkaar. En miscommunicatie is ook omdat ze liggen op qua denkpatroon op een andere vlakte. En dat veroorzaakt ook bepaalde irritaties die worden dan met geweld. Zeg maar, de dingen worden niet alleen tot mondiaal gesprekken, maar ook via de geweld dingen worden opgelost. Maar ja, dat is ook niet zo echt een oplossing. En dan zien we ook dat veel vrouwen die hier komen, ze zien dat de man of een familie die gebruiken bepaalde religieuze redenen om hun cultureel patroon op te leggen. Hè. Dat gebruiken gauw religieuze argumenten, terwijl religie is niet altijd daar een rol speelt. Het is meer de manier waarop die familie met bepaalde religieuze vormen opgegroeid zijn. Of ze denken dat ze religie op die manier zegt. En dat gebruiken ze om hun wil eigenlijk op hun kinderen of hun schoondochters of hun zonen soms op te leggen. En dat zijn bepaalde conservatieve vormen die op dat soort gelegenheden worden gebruikt. Wat we hebben ook gezien is dat vooral in de beginfase van de huwelijk, als die familiebemoeienis, en dat zien we ook onder de partners die hier in Nederland zijn opgegroeid, maar toch familie in heel veel gevallen echt betrokken blijft met het leven van de jong getrouwden. En dat veroorzaakt bepaalde spanning. En het wordt niet aan de jonge getrouwden die net getrouwd zijn en net hun familie zijn, gezinnen gaan opbouwen, ze worden niet dingen aan hun gelaten. En familie blijft betrokken, en waardoor bepaalde irritaties, bepaalde tensions, die heeft te maken met de familierelaties, daarbij de verhouding van de partners ook de rol spelen. En eigenlijk dat irritaties veroorzaakt dat een goede verstandhouding niet ontwikkelt tussen de jongen en meisje. En dat later kan ook bepaalde problemen met als kinderen ook daarbij komen veroorzaken en ook verschillende dwangvormen kan leiden. Ja, ja, dat is zeg maar onze ervaring, ja? Dat hoe dingen hier gaan. En ik zou nu verder aan Shazia laten, dat zij ook heeft een soortgelijke ervaring, en ervaring wat zij voor haar praktijk heeft en hoe om daarover verder te gaan. Ja, dankjewel Amir. Dit is heel erg inzichtgevend wat u heeft verteld. Hoe die familiestructuur in elkaar zit. Het is best wel complex ook. Maar dat is precies wat ik heb ook ervaren en ook samen met u ook bij verschillende situaties heb ook bekeken. Het heeft verschillende mensen die zijn hier betrokken, vrouwen, mannen, maar wat ik echt belangrijk vind zijn de kinderen. Want deze problemen zijn niet in een dag ontstaan. Ze hebben heel diepe wortels en deze problemen geven generaties vooraf door aan ons en dan geven wij door aan onze kinderen. Ja, zonder dat we dat weten, dat we dit gedaan hebben. Dus ik heb een casuïstiek, ik heb natuurlijk heel veel gezien als therapeut ook, als arts ook. We zien ook heel veel vrouwen die komen met heel veel lichamelijke klachten. Maar ja, soms verborgen ze allerlei details. Ze hebben letsels op hun lichaam, maar ze zeggen ja, ik ben gewoon zo gevallen. Of ja, ze vertellen het niet. Zoals een vrouw, was 29 jaar oud, moeder van een dochter van 4 jaar. Ze werkt fulltime en dat is zonder salaris. Daarom zeg ik, want ze werkt als een helper in een restaurant van haar man. Ze werkt in ieder geval de hele dag door, maakt het schoon, kookt het allemaal.
maar ze had geen eigen bankpasje, ze had geen inkomen. Ze wordt regelmatig vervloekt, vernederd voor iedereen. En geslagen, hè, door haar man ook. Dus die vernedering, die kon ze ook niet aan. En ze zegt, nou, als het voor andere mensen is, dat vind ik heel erg. En er waren ook familieleden, die waren facilitators. Die zeggen, ja, weet je, ja, je kent je papa niet en die was nog erger dan hem. En je kent je ooms niet, die waren nog erger dan hem. Ja, jouw man is nog stukken beter. Dus dit zijn de dingen die mensen gewoon niet helpen om weg te gaan. Daarom is de vraag, waarom gaat ze niet weg? Want ze wordt zo slecht behandeld, maar ze gaat niet weg. Uiteindelijk dat ze bij blijfhuis komt en ze had eigenlijk geen besef wat gebeurt met haar. Is er sprake van huiselijk geweld? Dat snapt ze echt niet. Dus ze had geen besef van eigen bestaan, eigen identiteit. Dat het niet mag, hè? Dat het volwassen, vrije mens mag niet zo behandeld worden. Er is sprake van big T-trauma's en small T-trauma's. Dus waarom mensen niet praten is doordat ze hebben trauma's. En een big T-trauma is een trauma die naar aanleiding van een heftig gebeurtenis gebeurt. Hè? Dat er een overstroming is en heel veel mensen zijn doodgegaan. Of een kind heeft een ouder verloren. Of een ongeluk is gebeurd, verkeersongeluk. Of een andere soort van ongeluk. Dat het heel heftig iets is gebeurd. Dat is een big T-trauma. En dat betekent dat de ook omgeving daar begrip voor heeft. En mensen ook komen jou wat te troosten en zo. Hier heb je ook wat aandacht voor. Maar waar het om gaat is little T-trauma's. Wat deze dingen in stand houden. En die zijn die mensen die als kinderen, ze hebben gezien in hun gezinnen dat alles is genormaliseerd. Hè? Dus dat die abuse plaatsvindt, dat die vernedering van moeders, dat ze zien. Dat is ook een trauma dat het kind ziet, dat die vader een slechte taal gebruikt tegenover moeder of moeder slaat. Dat zijn de trauma's die als kind zijnde, de kind beslist dat die niet waardig genoeg is, die niet goed genoeg is, eigenlijk die probeert gewoon dingen op te lossen. Dus elke kind doet op eigen manieren. En soms doen ze gewoon zo goed mogelijk gehoorzaam te zijn. En doen alsof ze niet bestaan. En ze doen alles hun best. Dus ze zijn gewoon zo meer aan het opletten van dat het alles goed verloopt. Hè. Dus alles is netjes, prima. En dat is dus weer een trauma die niemand kan herkennen. Dit zijn de mensen die kunnen heel goed helpers zijn of kunnen heel goede dingen doen die, in de maatschappij, maar ze hebben daar last van om eigen ruimte te claimen, om te komen tot, in hun eigen kracht en zeggen dat mag niet gebeuren met mij. Dus ja, en dan meestal zeggen ze dat de tijd kan pijn genezen. Maar ja, dan zeg ik, als je een gebroken been hebt, zou je zo laten dat de tijd zou die wond genezen? Want deze relatiedingen, deze huiselijk gewelddingen, dit zijn die vernederingen, dit zijn die trauma's. Hè? Dit zijn de verbindingstrauma. Dat die mensen die je vertrouwt, daarop kan je niet meer vertrouwen. Dus dit zijn de wonden, maar je kan niet zien. Hè? Dus het is net als gebroken been kan je zien. Je gaat gewoon laten hechten of die boot laten goed zetten en rust geven, zodat je niet belast. Zo is ook precies bij psychisch wond. Dus als mensen uit elkaar gaan of in de niet werkende relatie blijven, hebben ze continu pijn en dat is hartpijn of hoofdpijn. En daar moet ook aandacht moeten we aandacht hebben om die traumaketen door te breken. Hè. Mijn tweede casuïstiek het gaat over een andere vrouw, die is 34 jaar, ze was ingenieur. Moeder van een dochter en haar man is ook ingenieur. Zij is echt een opgeleide vrouw, werkt in een goede organisatie, haar man is opgeleid. Er is geen sprake van huiselijk geweld. Maar die vrouw heeft zoveel problemen op werk. Want ze was in haar functie, ze moest gewoon veel meer in de leiderschapsrol komen.
En daarbij, ze was gewoon steeds meer teruggehouden of steeds meer van binnen zo erg haar best probeerde te doen dat ze niet meer kon doen. Dat ze heel erg perfectionistisch ging doen en daarbij hoort altijd angst, hè? Angst dat ik iets fout kan maken of zo. En waren andere mensen in de omgeving die soms kunnen schreeuwen, soms kunnen harde woorden zeggen en daar had ze last van. En ze dreigde gewoon niet meer haar werk kon doen of ze misschien haar partner zou weglopen als ze zo blijft, want ze kan thuis eigenlijk niks doen. En ze was altijd in haar hoofd bezig met haar werk. Ja, wat gebeurde met haar in diepgaande sessies, komen we erachter dat het rugzakkwestie was. En dat is letterlijk en figuurlijk een rugzak. En ze zag een kind van 7 of 8 jaar, toen ze 7, 8 jaar oud was. Ze had haar vader gezegd, ik heb het nu een rugzak nodig. En die vader op dat moment was heel erg in woede. Hij zei nou, wat denk je dat ik zo rijk ben? Kan ik overal voor jullie iedere dag weer tassen kopen? En jullie hebben geen begrip voor mij en dit en dat. Dus zij had op die dag besloten als kind van 7 jaar, ik ga nooit meer aan mijn vader vragen voor een tas of iets. En ze was gewoon bezig met ja, ze was gewoon altijd hard aan het werken. En vanaf die dag had ze dit patroon in haar. Ze was altijd bang dat de dingen kunnen verkeerd lopen. Ze wilde heel goede dochter zijn. Ze wilde overal goed en best doen. En tot op het moment dat ze niet meer kon genieten van het leven, ze was toch bang om alles te verliezen. Ze had echt therapie nodig en ze heeft heel goede stappen gezet om hieruit te komen. Als ik zo'n mensen begeleid, dat doet me weer nadenken van, joh, hoe kunnen we deze problemen oplossen? En ik denk dat we in een grote, brede maatschappij kunnen we iets veranderen, want het probleem is groot. Hè? Wat we alleen maar zien is gewoon een deel daarvan. Hè? Dus het is een groot probleem. Dus wat is paradigm shift is meestal die mensen bijvoorbeeld als een relatie eindigt, wat is in het algemeen in onze maatschappij, als een relatie eindigt zonder dat het door de dood is eindigd, dood van een van de partner, want elke relatie eindigt op een of andere manier. Meestal relatie, als die niet eindigt in dood, dan wordt gezien als een mislukking. En mensen willen niet graag praten over hun mislukkingen. Het zien ze alsof dat het hun niet is gelukt. Terwijl in de shift, we moeten het zien dat de relatie die niet goed eindigen. Ze eindigen eigenlijk nooit. Je bent altijd bezig met die wond, zeg maar, met die persoon, die heeft dat gedaan, die heeft dat gedaan. En je kan niet met je volle kracht verder gaan. En als je dat stukje niet hebt afgerond, kan je weer de volgende situatie kapot maken. Daarom zijn heel belangrijke dingen die moeten behandeld worden. Ook op maatschappelijk niveau, maar ook op persoonlijk niveau. Dus meestal vroeger zeggen ze het is man versus vrouw kwestie. Dat de mannen- en vrouwenprobleem is. Maar wat we nu zeggen, het is een gedrags- en attitudeprobleem. En dat kan van man en van vrouw ook zijn. Meestal zien we mannen in een soort van dominante rol, maar vrouwen ook een soort van onderdanig nog en misschien soms te onderdanig. En dus die probleem wordt gezien of niet erkend als een probleem. Dus dan het blijft en dan kunnen we doorgeven aan de volgende generatie. Dezelfde patronen die ouders hebben, geven ze door aan jongens en meisjes. En soms zeggen ze alleen die vrouwen zijn verantwoordelijk. En bij Nieuwe Paradigm, ik zeg iedereen is verantwoordelijk. Vrouw, man en soms hele familie. Dus de verantwoordelijkheid is bij iedereen die daar betrokken is. En vroeger zeggen we sleutel van het probleem is terugkeren naar eigen religie en cultuur. En misschien zijn we ver van religie en cultuur en dit soort dingen. Maar we hebben bewustzijn nodig. En want dit probleem is niet van een bepaalde religie of een bepaalde cultuur. Het heeft bewustzijn nodig om deze patronen bewust te worden van hoe komt dat we doen wat we doen en hoe kunnen we hierbij stoppen. Want dat helpt niet meer. Want we willen vrede, zeg maar, in de wereld. En vroeger zeggen ze vrouwen willen gelijk zijn als mannen.
En dat is ook iets waar we nog steeds ieder jaar zien dat de vrouwen-mannen kwestie is. En bij Vrouwendag is heel veel woede-uitbarsting en alles. Gezonde relaties zijn gelijkwaardig. Vrouwen en mannen zijn niet gelijk, maar ze zijn allemaal gelijkwaardig. Het is niet zo dat één persoon heeft meer waarde dan anderen. Dus dat is een gelijkwaardigheidskwestie. En meestal zeggen mensen, na huwelijk zal het gedrag van een persoon vanzelf veranderen. Maar dat is niet zo. Om gedrag te veranderen is de bereidheid nodig van dat persoon. En niet een huwelijk. Dus je moet echt niet gaan naar huwelijk als je zelf nog steeds een probleem hebt. Want de huwelijk vraagt een andere soort van aanpak van dingen. En mensen die probleemgedrag tonen, moeten therapie krijgen. Dat was vroeger ook zo en dat komt ook heel vaak bij mijn praktijk. Dat mensen komen, of die vrouwen zeggen, ja, mijn man moet therapie. Of die man zegt, ja, mijn vrouw moet naar therapie. Maar eigenlijk die persoon die dit bij anderen ziet, die moet zelf in therapie. De mensen die er last van hebben, zij moeten therapie krijgen. Want de mensen die hebben geen last van hun gedrag, dat zien ze niet als een probleem. En dus het is de kwestie van een andere persoon die daarin blijft, die dat laat gebeuren. Ook als jouw rol is misschien 1% en de andere persoon is 99% verantwoordelijk voor jouw problemen. Je neemt 100% verantwoordelijkheid voor jouw 1%. En dan ga jij gewoon hulp zoeken om wat meer sterker te komen in jouw persoonlijkheid, zodat je die nodige kracht hebt om uit deze negatieve cyclus te komen. En vroeger zeggen ze, ja, probleem is door social media, door Oost of West of bla bla bla. Het gaat over verantwoordelijkheid nemen. Die persoon die verantwoordelijkheid neemt, die is de persoon die kan verandering brengen. We hebben ook in de Rijksoverheid, we hebben overal in media, we zien het wel dat de mensen die dader zijn, die zo'n negatief gedrag tonen, die zijn minder gemotiveerd om te veranderen. En als vrouw of kinderen, die worden mishandeld of misbruikt in een huiselijke situatie, waar is eigenlijk, ze zijn onmachtig. In Nederland kan je 112 bellen als je in direct gevaar bent. Of veilig thuis 0800 2000. Je kan anoniem bellen. Of je kan bij een apotheker gaan en vragen om een recept voor masker 19. En die apotheker dan, die weet wat die moet doen. Die vraagt naar jouw naam en adres. En zij kunnen weer contact opnemen met Veilig Thuis en politie. En jou in de veiligheid brengen. Maar dit is gewoon een veiligheid voor acute gevaar. Maar voor lange termijn heb je ook weer echte dingen nodig. Therapie of counseling. Om hieruit te komen en in je kracht te komen en blijven. Dus dit zijn de belangrijke websites waar mensen gratis ook hulp bieden. Dus er is veel hulp beschikbaar. Je kan een screenprint maken als je wil. En wij, ik en Amir, zijn er ook hier betrokken. Dus als jullie willen, kunnen jullie ook ons bereiken. Amir heeft Pakistan Review gestart. En ik ben een medical doctor, maar ik werk ook als een coach en counselor. En een traumatherapeut bij ICTESA. Dat is de presentatie voor tot nu toe. We hebben dit, zoals in het begin heb ik gezegd, hè, we hebben dit gedaan, hè, gezien de toename van het aantal huiselijk geweldincidenten onder de Pakistanen in Nederland in de afgelopen onze praktijk is van 3-4 jaar. En mijn onderzoek is langer dan dat. Maar nu zien we dat is iets toegenomen. Het zegt niet dat het is vroeger of eerder dat het niet was. Het was ook eerder ook. Maar misschien was toen reportage daarvan of meldingen daarvan waren minder. Maar nu is steeds meer zichtbaar. En daarom dachten we ook, we gaan hier een discussie aan zetten. En dat hebben we een beetje beginpoging gedaan. Misschien niet compleet, qua verspreiding van de boodschap van ons. Maar toch naar aanleiding van deze presentatie, als jullie vragen hebben of iets meer willen weten, और अगर अब आपने जो भी उर्दू में सवाल करना है वो भी आप कर सकते हैं, बेशक इंग्लिश में करें या उर्दू में करें, या kunnen ook gewoon een vraag stellen in het Nederlands of in Urdu.
En ook als er iemand nog suggesties heeft, किसी के पास अगर कोई और एडवाइस है, मशवरा है कि हम किस तरह इसको आइंदा बेहतर कर सकते हैं या कुछ, तो वो भी आप जो है वो हमसे खुश आमदीद कहेंगे।